De laatste rubriek voor de pauze en ook een bijzondere rubriek. Want deze twee hengsten hebben hun dekbrevet gekregen middels het verkort onderzoek. En dat betekent dat deze hengsten in ieder geval over de juiste instelling beschikken om het hogere werk aan te kunnen. En dat is een hele mooie eigenschap van het Friese paard. Zeker omdat het Friese paard steeds meer in de sport wordt gebruikt. Martsen 521, een hele rastypische hengst. We vinden dat hij er heel strak voor staat, heel mooi opgedroogd. Hij stapte resoluut met een goede tact, draafde met een mooi gebruik van het voorbeen. En het is wel opvallend, in draf aan de hand blijft hij wat hoog in het kruis. Maar als Jelme Ketelaar erop gaat zitten, dan kan hij dat berken kantelen. En dan laat hij zien wat hij met zijn lichaam kan. Martsen 521. En dan de andere hengst in deze rubriek. Ja, die heeft zijn sporen zo verdiend met Mark-Peter Spaan. Mark-Peter heeft het altijd over het interieur van het Friese paard, dat het zo belangrijk is. En ja, Jeroen laat zien dat hij het karakter heeft om internationaal mee te doen in de top. Jeroen 535. We bedanken deze mooie hengsten voor hun presentatie. We gaan ze niet uitnodigen voor de kampioenskeuring, maar allemaal nog even extra applaus voor deze hengsten in de ereronde. Prijzen uitgereikt door Jong KFS Lisa van Gils, John Boot namens het bestuur, Melissa Voren namens EFO. Dames en heren, hierna krijgen we de Silver Bowl, dus blijf vooral nog zitten. Het is wel de laatste rubriek qua keuring voor de pauze, maar zo dadelijk een heel mooi moment met de uitreiking van de Silver Bowl. Nog één keer voor Martsen, nog één keer voor Jeroen.